spelen. De wolf en de 7 geitjes. Dankjewel. We hebben een kleine najaar gegeven. Voor zo'n meteen komen 4 geitjes op. Allemaal een beetje iets geks in de persoonlijkheid. Die zijn een beetje raar. En dan vraag ik me af of jullie weten wat dat is. Dat wil ik straks vertellen. Ik ben grappigheid. Het is groente en het knapt. Weet je? Weet jij het? Nee. Zal ik het maar zeggen? Nee. Het is een boomkool. Luiigheid. Zo van slapen. Mama komt eraan en die wil boodschappen. Jij kan een boodschappenlijstje maken en ze is heel gestrest. En papa, mama die is nu naar het werk en papa die gaat straks echt de boodschappen doen. En jij hebt het lijstje gemaakt. Ik ben de moedige geit. Ik bescherm al mijn broertjes en zusjes tegen het kwaad. En ik ben voor niemand bang. Zelfs niet voor de grote boze wolf. Nou, hebben jullie nou die boodschap al gedaan? Hebben jullie het lijstje al gemaakt? Nou, ik ben papa geit en ik ben altijd heel erg druk. En vast te strikken. Altijd die grappigheid maar weer, hè? Ik ben de boze wolf. En ik eet graag geitjes. Weet jullie wel, precies. Want we hebben 4 geitjes. En we hebben papegeit. En dan vraag ik me af, hè. Wie weet wat er zo speciaal is aan deze geit? Steek je vinger omhoog als je het weet. Ja, hij beschermt ook de broertjes. Inderdaad, hij is hartstikke moedig. En dan hebben we deze geit. Wie weet dat? Ja, zeg maar. Dat is de grappige geit, inderdaad. En dan hebben we nog deze slaper. De luiigheid. Dat is luiigheid. Eentje over. En die is ook achter mij te schuilen volgens mij. Weet jij dat dan? Ja, dat is bangigheid inderdaad. Als je goed opgelet. Kom, we gaan even spelen. Even slapen. Jongens, even luisteren. Wat ik ga doen. Ik ben dus even weg. Ik doe de deur op slot. Mogen jullie hem open doen voor iemand? Nee. Heel goed. Voor niemand. Ook niet voor de boswachter en al helemaal niet voor de booswolf. Afgesproken? Ja. Ik ga even weg. Ik ben straks weer terug. Word jij zo eens een keertje wakker, luiigheid? Ja.
als ik binnenkom. Maar ik heb zo'n zware stem. Ik denk dat ik mijn stem iets hoger moet doen. Anders geloven ze me nooit. We gaan proberen. Ik ben een geitje. Ik word achteraan gezeten door de boze mannen. Kom binnen. Een geitje? Ja, een geitje. Bewijs maar eens dat je een geitje bent. Steek je poot maar voor het raam. Oh! Oh, dat is geen geitje. Kijk, jij komt hier niet binnen, Wolf. Wegwezen. Ga weg hoor. Ja. Ga je me niet opeten? Nee, dat doe ik echt niet hoor. Dat doen we over niet. Nou, ik wil geitjes even langs gaan om te spelen. Dat vind ik heel gezellig. Ik wil het echt niet opeten hoor. Nee, dat doe ik niet. Oh, maar... Oké. Maar ze geloven me niet. Dus ze willen niet met de bol spelen. Dus heb jij misschien een geitenpark? Want ik vind het zo zielig. Ik wil graag met ze spelen. Moet ik heel even zoeken hoor. Ja, hier. Alsjeblieft. Ja, Een geitenpak. nou, En niet de geitjes opeten, hè? Nee, dat zou ik nooit doen. hè. Dat doen we over niet. Oké, Goed zo. Dank wel dat we deze kant op. Ik word nu echt achteraan gezeten door de boze sport. Dus mag ik nu wel naar binnen, want ik ben helemaal bang voor de boze sport. Het is de geit. Hoe weet wij dat jij geit bent? Moet ik het bootje laten zien? Nee, wacht even. Het is groen en skiet van een dijk. Het is groen en een skiet van een dijk. Het is groen en een skiet van een dijk. Het is groen en schiet van de dijk. Dat is kiwi. Skiwi. Is de ski niet ski? Ja, het is kiwi. Ja, hij wist het. Dit is skiwi. Kom je maar binnenkomen. Hé. Nee. Hoe kan het? Ja, gewoon lekker spelen. Laten we spelen. Ik moet een extra voor jou. En stop. En nu ben ik binnen. Maar ik vond het erg leuk dat spelen met de geitjes. Eigenlijk wil ik ze helemaal niet meer opeten, maar met ze spelen. Ze mogen er alleen niet achter komen dat ik een wolf ben. Want welke geit wil er nou met een wolf spelen? Oké, gaan we verder. En nog een keer wakker worden. Hallo. Jongens, papa is weer terug van de boodschappen doen. En hallo? Dit is, Nieuwe geit. hij werd achterna gezeten door de wolf. Dus wij hebben hem binnengelaten. Zijn vriendje. Oké. We hebben heel leuk. Kinderen, kom maar even erbij. Want, nee, kom er maar even bij. Want, blijf even zitten, nieuwe geit. Hebben jullie een hele grote bruine staart als geit zijnde? Nee. Waarom heeft die geit dat dan wel?
Nee, dat kan helemaal niet. Jullie gaan nu, hup, we gaan nu naar bed en morgen zien we wel verder. Hup, slapen. Jullie gaan nu. Ja, jongens, kom op. Grappig, ik zit je niet te stoppen. Ja, en ook geen grapjes nu. Niet vliegen met het eten van je broer. Of gooien met het speelgoed van je broer. We gaan niet spelen tijdens het ontbijt. Nee, niks. Ik ben begonnen. Ik wil graag spelen met jullie. Ik wil jullie niet meer opeten. Ik wil echt spelen met jullie. Ik ga jullie echt niet opeten. Dat geloof ik. Ik heb gisteren zo vertellen. Ik heb gisteren met jullie gespeeld. Ja. Dat gaan we toch niet doen? Nee. Hoe weten wij dat jij ons niet gaat opeten? Ik eet alleen nog maar groenten en fruit. Helemaal geen vlees meer. Vind ik vies. Vlees. Vegetariër ben ik geworden. Hij is vegetariër geworden? Wat is nou weer een vegetariër? Die weet, wat is vegetariër geworden? Wat is vegetariër? Dat je alleen maar groente eet en geen vlees. Alleen nog maar groente eten en geen vlees. Dus ook geen geitjes. Dus ook geen geitjes. Maar nee, we moeten nog anders op. Laat je foto's zien voor het raam. Ja. Ja, het is de wolf. Het is de wolf, ja. Wolven zijn niet, ja, hoe moeten we dat doen? Je weet er nog, ja, radijsjes. Ja. Radijsjes zijn helemaal niet lekker. Wolf, laat maar eens zien dat jij radijsjes eet. Ze liggen daar in de tuin. Pak ze maar eens, laat maar eens zien voor het raam dat je ze eet. Wolf eet geen radijsjes. Nee, dat klopt. Ja? Dat is nu al beter. Oh, lekker radijsjes. Oh, lekker. Het is lekker. Maar we hebben gisteren heel gezellig gespeeld en hij eet nu radijsjes en hij zegt dat hij geen vlees meer eet. Maar het is wel de wolf. Het blijft de wolf. Maar ik eet jullie echt niet op. Het was gisteren heel gezellig en hij heeft heel lang wel gespeeld, de hele middag. En hij heeft nog niet opgegeten. Omdat ik er niet was. Hij heeft nog niet opgegeten. Zelfs omdat jij er niet was. Ja, of hij lacht juist zodat ik er was als ik nog een geit had. Ja. Ja, maar het was gisteren wel gezellig, zeggen jullie. Ja, ik zweet maar. Wat vinden jullie als je het... Vinden jullie dat je de deur open doet, dan moet je vinger opsteken? Het is eigenlijk best wel gezellig zo. Ja, maar jongens, jullie moeten naar school, want de bus komt er zo aan. Het tasje staat bij de deur. Wolf, nu je lekker met ons aan het spelen bent, hartstikke leuk, maar moet je ook mee naar school. Want wolven zijn niet zo slim en de geitjes wel, dus jij moet ook slim worden. Dus we moeten lekker naar school toe. Kom op, we gaan opstaan en we gaan lekker naar school. Zo, met de wolf, ook een van de geitjes. En mocht hij nog heel lang en heel vaak met spelen. En dan zou ik nu gaan voor de geitjes even opkomen. De geitjes.